Ik krijg wel eens de vraag van hoeveel moet ik nou boven de vraagprijs bieden? En dan hebben ze het vaak over percentages. Ja, ik vind percentages gevaarlijk. Hè? Want je weet niet of dat huis wel op de juiste manier in de markt is gezet. Ja, misschien is hij heel scherp gezet. Misschien is hij wel veel te duur in de markt gezet. En staat hij over een half jaar nog te koop. Dus zorg ervoor dat je dan even met een aankoopmakelaar of misschien zelfs een taxateur om tafel gaat zitten. Van, hey, dit is ongeveer die woning waard. En als je dan wat meer wilt betalen, ja, dat is dan prima. Dat moet je natuurlijk altijd zelf weten. En dan op basis daarvan kun je je kansen wel inschatten van of dat eventueel haalbaar is of niet. Dus een hypotheekadviseur is daarbij ook een goede adviseur. Dus, maar om nou te zeggen van hoeveel procent moet ik er nou boven gaan bieden? Is dat 2? Is dat 10? Is dat misschien nog wel meer? Ja, ik zou daar zelf niet aan beginnen. Ik zou liever kijken van wat is de woning waard en wat heb ik ervoor over? Succes!